Het flexvervoer zit in de lift. In 2025 werden er meer dan 267.000 flexritten uitgevoerd, goed voor 342.000 vervoerde passagiers. Onze journaliste Cato Poelmans heeft zich erin verdiept. Cato, eerst voor wie niet mee is. Wat is flexvervoer precies? Ja, het is eigenlijk de vervanger van het vroegere belbusje. Dat ken je misschien wel nog. Ja. Hè? Dus het is er gekomen met de invoering van basisbereikbaarheid. Het zijn eigenlijk busjes die geen vaste routes of geen vaste tijdstippen hebben waarop ze rijden. Maar je kan ze aanvragen als je ze nodig hebt. En dan brengen ze jou eigenlijk in principe naar de dichtstbijzijnde halte waar je dan kan overstappen op een normale bus. Hoe komt het dat dat flexvervoer nu een stijgende lijn gaat? Ja, er zijn wel wat aanpassingen aan gebeurd sinds januari 2024, toen het werd ingevoerd. Dus de uren zijn al uitgebreid van het flexvervoer, dus er zijn sowieso al meer uren waarop je het busje kan nemen. Er zijn ook 2 busjes bijgekomen in Limburg vorig jaar, dat was ook wel nodig. Dus we hebben er hier 37 in totaal. En dan moet je weten, Limburg is ook 1 vervoerregio, 1 groot gebied dat samenvalt met de provincie. Dat was eigenlijk te groot voor het flexvervoer. Dus de busjes moesten te veel lange afstanden rijden, te lang rijden. Dat hebben ze nu ingedeeld in 5 deelgebieden, waardoor die busjes eigenlijk minder afstand moeten afleggen en sneller terug beschikbaar zijn. En er wordt ook strenger opgetreden tegen no-shows. Dus als jij niet komt opdagen en je hebt ook niet geannuleerd, dan kan je daar tegenwoordig ook een schorsing voor krijgen. Dus er zijn wel heel wat maatregelen genomen, waardoor de busjes eigenlijk sneller terug beschikbaar zijn om andere mensen te vervoeren. Een schorsing betekent dan dat ze niet opnieuw een bus kunnen bestellen? Ja, dat zijn een aantal regels. Dan word je x aantal tijd uitgesloten van het flexvervoer en mag je dus geen flexbus meer bestellen. Oké. In Limburg was er ook meer flexvervoer dan in andere provincies. Komt dat dan door een tekort aan gewoon openbaar vervoer hier? Ja, het is inderdaad geweten dat het openbaar vervoer hier niet heel ruim bedeeld is in Limburg. Dat is trouwens niet alleen hier zo, maar ook in andere vervoerregio's. Bijvoorbeeld de Westhoek rond Ieper en Diksmuiden, maar ook de Vlaamse Ardennen rond Ronse en Gerardsbergen. Dat zijn ook vervoerregio's die meer landelijk zijn, dus we hebben eigenlijk gewoon minder regulier openbaar vervoer hier. Het flexvervoer is eigenlijk een beetje een oplossing geworden voor die blinde vlekken in het openbaar vervoer. Maar dat is eigenlijk niet waar dat het voor bedoeld was. Het was echt bedoeld om mensen naar een dichtstbijzijnde halte te brengen en daar te laten overstappen. Maar het is hier een beetje een oplossing geworden om blinde vlekken, om weinig openbaar vervoer op te vangen. Dus ik denk dat het toch vooral ook de opdracht is om dat te gaan herbekijken. Dat we ook gewoon goede, reguliere openbaar vervoer buslijnen hebben. Oké, dank u wel voor de uitleg, Cato. Wil je meer weten over het flexvervoer, dan kan je dat nog eens lezen in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.